Ik zou heel graag bij u de drumervaring willen meemaken. Dat kan. En hoe laat wil je komen? Nou, wanneer heeft u nog plek? Nou, ik heb helaas nog maar 1 gaatje om 4 uur, dus als dat past voor jou... Nou, ja? Oké, hoe heet je? Ilse. Ilse, oké, goed. En kom je alleen of neem je nog mee? Nee, zij gaat met mij mee, Vanessa. En hoe heet jij? Vanessa, oké. Hoi. Ja, ik zit hier morgen ook. Het is iedere dag precies dezelfde tijd, ja. Geen probleem. Morgen kan je pas vanmorgen. Ja, dat doe ik wel, ja. Anders dan, is het voor de andere mensen niet zo leuk meer. U gaat echt voor al die mensen die u hier heeft staan iets anders spelen? Nou, ik ga dus eerst een gesprekje van 5 minuten doen. En daar stel ik een aantal vragen en die kan ik dan op slinkse wijze verwerken in datgene wat ik wil gaan spelen. Er komt een klankkleur uit en misschien een tempo of misschien soms een maatsoort. Of dat soort dingen. En dan in die 5 minuten neem ik die informatie op en dan kies ik eigenlijk een slagmateriaal wat ik wil gebruiken. En daar begin ik gewoon. Ja. Ik ben heel benieuwd. Ik ook, ja. Nou, welkom bij de brug. Dank u wel. Ja. Hey, Hoi. we zijn benieuwd. Deze willen komen. Dankjewel. Ik zou zeggen, loop Een door. mooie plek. Dan, ja, volgens mij heb ik even de mooiste plekken van Nu al hele Oerol gebeuren. Moeten we gewoon omheen lopen? Ja, gewoon eromheen en dan om de hoek is een deur en dan staan 2 stoelen klaar voor je. En dan kan je rustig gaan zitten en dan gaan we het beginnen. Dus ga rustig zitten. Het mooiste boek wat ik de laatste tijd heb gelezen is De Nachttrein naar Lissabon. Dat ken ik van Mercier. Ja. Heb ik ook gelezen, ja. Prachtig. Ja, dat vond ik heel mooi. Dat zou in principe genoeg moeten zijn om mijn fantasie in werking te zetten, dus dat ga ik dan proberen. Wat ook heel bijzonder is dat als je buiten bent, hoor je eigenlijk bijna niks. Nee. Heel soms hoor je een paar geluidjes. Hoe kan het dat het hier zo, terwijl het voor de rest heel stil is, dat niet naar buiten komt? Ik denk dat het grootste deel van het spel heel zacht is. Dat is ook het idee. Dit is eigenlijk ontwikkeld in weerwil van de moderne feel naar alles groter, breder, indrukwekkender en harder en kleurrijker en bijna banaalachtig voordat het echt goed gevonden wordt. En ik wil me daar tegen verzetten, dus ik denk dan ik ga helemaal terug naar het hele directe contact tussen luisteraar en muzikant in dit geval. En dan doe ik het ook heel erg zo op die manier dat jullie naar me toe komen door heel zacht te spelen in eerste instantie en daarna gewoon de hele volume over je heen te gooien. Het is heel intiem, omdat wij zo dicht bovenop jou zitten eigenlijk. Ja. Is dat voor jou ook raar? Het is wel een stuk spannender dan, zoals je kunt zeggen, in een soort gat spelen. Als je in een theater speelt, dan zie je de mensen sowieso niet, alleen de eerste paar rijen. Meestal als je speelt voel je de aanwezigheid wel heel erg, dat is wel duidelijk, maar dit is natuurlijk heel erg dichtbij. Zullen we even buiten staan voor een foto? Ja, Vind je dat goed? prima. Goed, hier, dan doe ik dat weer in mijn plakboek. Knippert die? Ja. Zo zitten. Mooi. Wat leuk. Nou, dankjewel. heel erg bedankt. Ja, dank je het was voor de heel concentratie. bijzonder. Merci, dankjewel. Ja. Ik zie je vanavond. Oké, goed. Oh, Oké. wat zeg je nou? Doei. Nee, dag.